In Brummen vind je Nico Aaldering. Samen met zijn zoon Nick heeft hij een gallery met de meest bijzondere klassiekers, youngtimers, sportwagens en motorfietsen. En zijn enthousiasme daarvoor houdt hij niet alleen voor zichzelf, maar deelt hij met ons. Ja, het is een Duitse trein, dus hij zal deze auto niet ontmoet hebben in die tijd. Deze Invicta, die is van 1932. Is eigenlijk een relatief onbekend merk, althans op het vasteland. In Engeland was hij wel bekend. Het was een vrij kostbare auto. En deze is eigenlijk helemaal omgebouwd van een sedan. Dus het chassis is ooit gevonden in de jaren 60. En dat was natuurlijk een slechte auto. Met een dikke 4,5 liter motor erin. Ik zal hem even laten zien. Dat is niet niks, moet je kijken. 6-cilinder 4,5 liter motor. En die gaat de brandweer. Ik denk dat ik nog steeds 160 km per uur loop. Dat komt natuurlijk omdat hier vroeger een stalen carrosserie op zat. En nu zit een aluminium carrosserie op. Ja, en nu weegt hij niks. Dus gaat hij als een duivel. En deze auto is eigenlijk compleet gerestaureerd en geschikt gemaakt voor de Mille Miglia. Want daar is hij natuurlijk uitermate geschikt voor. Hij is snel. Hij heeft mooie looks. Net zoals die trein overigens. Mooie looks. En ze hebben wel iets, hè? Het hoort ook bij elkaar, vindt u niet? Matthijs, waar zijn we hier? We zijn hier in de hoofdwerkplaats van de Veluwe Stoomtramaatschappij in Beekbergen, waar wij het grote onderhoud aan onze stoomlocomotieven doen. Mensen, ik weet niet wat ik zie. Het is al heel fantastisch dat we hier mogen filmen. Hè? Maar de combinatie met deze auto uit 32 en deze machine, hoe oud is hij? Ja, hij is in 1939 gebouwd als snel goederentreinlocomotief. Dus om expres goederen te vervoeren, veetreinen, verse producten. Hij kan 90 km per uur. En we zijn al een aantal jaar bezig om hem op te knappen. We hebben hem een paar jaar geleden gekocht in Duitsland. De wielen zijn nu opgeknapt, die zijn er weer ondergekomen. Maar wie doet dat allemaal? Zijn er vrijwilligers allemaal? Ja, we zijn allemaal vrijwilligers. We hebben ongeveer 150 vrijwilligers. En in onze vrije tijd, zowel door de week of op zaterdagen, knappen we locomotieven op. Maar ook rijtuigen, onze eigen spoorlijn. Ik ben zo blij dat dit in leven blijft. Net zoals dit natuurlijk, maar ik weet niet wat ik zie. Ik weet echt niet wat ik zie. We moesten het hierover hebben, ook niet? Nou, laten we het hier maar over hebben dan. Ik wil helemaal niet over die auto praten. Ik zit de hele dag in de auto, dus ik ben blij dat ik een keer een trein zie. Kijk, die auto is 20 jaar geleden volledig gerestaureerd. In Engeland, bij een zeker meneer Pollack, dat was de Invicta-specialist. En die heeft fantastisch werk geleverd. Dat kun je ook zien, want het heeft gewoon tonnen gekost. Maar 10 jaar geleden is de motor weer stuk gelopen. Ja, je vraagt je af hoe het kan. Weer naar Engeland toe, weer naar meneer Pollack toe, weer gereviseerd. Maar daarom moet je met zijn auto goed op de temperatuur en op de oliedruk letten. Dat is gewoon heel belangrijk. Het blijven toch mechanieken van 80, 90, 100 jaar oud. Kijk, en dat is toch anders dan tegenwoordig. En dat is zo belangrijk dat je echt goed kijkt wat er gebeurt. Echt warm rijden, enzovoort, enzovoort. Nou, dus de motor is 2 keer gereviseerd. En misschien is de motor in zijn vorige leven nog wel 3 keer gereviseerd. Maar dat gaan we uitproberen, want volgens mij loopt hij als een speer. Is dat, hè? En je een auto bijna 100 jaar oud en je geeft gas en er gebeurt wat. Kijk, de meeste auto's van die leeftijd die zijn natuurlijk dodelijk saai. Die zijn niet vooruit te branden, die zijn nog veel te zwaar. En dit is natuurlijk een aluminium carrosserie. Met een hele dikke motor. Ja, die gaat als de brandweer, dat begrijp je wel. Alleen, eigenlijk zijn het raceauto's. En daar moet je ook op letten, want ze zijn natuurlijk staatsgevaarlijk als je hem niet in de hand hebt. En dat kan maar zo.
snelle auto. Nou ja, voor die tijd. Ja, maar hij is zeer snel voor die tijd. Zo. Mooi hè? Mooi hè? Prachtig. Ja, Wat zie. ding hè? Ja, mooi hè? Helemaal top. Hoi. Hij is veel mannelijker wordt het niet in dit soort auto. Ja, het is natuurlijk wel een mannenauto. Het is wel een ruige bak. Ah, dit is echt leuk. Het is leuk en koud zeg maar. Ik heb speciale schoenen aangedaan. Anders trap ik op 2 pedalen tegelijk. En dan moet ik nog wat vertellen. Deze auto's die hebben vaak in de jaren 20 en 30, de Engelse auto's, hadden ze het gaspedaal in het midden. Aston Martin was er een groot voorstander van. Dat is natuurlijk levensgevaarlijk hè. Want wij zijn gewend het gaspedaal aan de rechterkant en de rem in het midden. Maar dan zit dan de rem aan de rechterkant en het gaspedaal in het midden. Nou, dan gaat het natuurlijk 100 keer goed. En 101 keer gaat het gewoon fout. En dat is op het juiste moment, op het cruciale moment dat je moet remmen. Dat je niet mag remmen, maar dat je moet remmen. Nou, mijn broer wat kan ervan meepraten. Die had een vooroorlogse Aston Martin. En hij reed dat heel ding plat. Want die dacht dat hij ging remmen en toen gaf hij gas bij. Ja, dat is natuurlijk niet de bedoeling. Als je moet remmen, moet je geen gas bijgeven. Ja. Zo jongen, moet je kijken. Heerlijk. Ja, ik moet een beetje voor hem kijken, want je moet hem wel in de gaten houden. We rijden hier langs het Apeldoorns kanaal. Eén klein stuurfoutje en we verzuipen allebei. Dus dat moeten we niet doen. Maar het geeft wel dat echte autogevoel dat je stuur wel degelijk vast moet houden. Dat maakt het zo leuk. Je moet dus constant bij de les blijven. Je kunt niet verslappen. Dat is autorijden.